Vandaag sta ik op de Winterfair in Breskens. Ik ga even een kijkje nemen en aan de organisatoren vragen waarom ze dit nou hebben georganiseerd en wat dit betekent voor Breskens. Wordt dit voor de eerste keer georganiseerd of is dit al een vaker ding geweest? Ja, in het verleden was er ook altijd wel iets te doen de zondag voor kerst, maar nu was het al een paar jaar geleden, dus het is eigenlijk op deze manier de eerste keer. Ja, daarop toe te voegen. Ja, omdat het nieuw is, is het natuurlijk ook een beetje zoeken hoe en wat. En we zijn net als vereniging ook van start dit jaar. En dit is ook vanuit de activiteitenvereniging, vanuit lokale ondernemers van Breskens. Waardoor we eigenlijk beginnen met evenementjes zoals dit en even op een lange termijn willen we het uitbreiden naar wat grotere evenementen. Is dat dan toch gewoon echt om ook gewoon een beetje de sfeer een beetje voor iedereen omhoog te brengen en toch wat gezelligheid te brengen? Of is dit... Dat is sowieso wel de insteek, ja, denk dat is ik, de insteek, van de ja. Dat er overal leuke kraampjes zijn en bij de horeca allemaal lekkere winters hapjes, drankjes. En de kerstman die komt straks ook nog langs. Ja. Oh, echt de kerstman? Ja, de kerstman komt ook nog, ja. Dus dan kan je als moeder met je kinderen kan je nog even op de foto met de kerstman. Wie wil dat nou niet natuurlijk. Die zal hier vandaag ook een paar keer heen en weer lopen. Ook. Oh ja, vaders kunnen ook. Ja, nee, maar meestal is moeder met het kind natuurlijk. Dus dan die komt hier over de plein lopen. De lokale horeca verkoopt vanuit de vereniging. Dus dat gaat ook weer als opbrengst naar de vereniging. Waardoor je nog grotere evenementen kan neerzetten. Dus het is echt wel een collectief verhaal. Waardoor je hopelijk toch een beetje kan uitbreiden. Ja. Wat is een beetje de doelgroep hier voor de kerstmarkt? Iedereen, voor de Winterfair, ja, jong, oud, iedereen die ervan houdt kan langskomen. Ja. Iedereen is welkom? Ja, iedereen is welkom, zeker. Kijk, we zijn natuurlijk heel erg seizoensgebonden. Maar ik denk dat het ook belangrijk is om in de winterperiode, dus deze periode, ook gewoon te zorgen dat je wel voor je mensen ook wat kan aanbieden. Want de zomer is het altijd druk en dan is het wel leuk dat je in de winter ook gewoon een beetje gasten een beetje kan dat er voor de lokale mensen ook iets is. Dus. Ja, dat is een beetje... Een leuk familieuitje eigenlijk. Ja, bijvoorbeeld een dagje gezellig, weg. Ja. Klopt. En wat zou dit voor Breskens toevoegen? Dit is zo'n soort fair. Ja, dat er in de winter ook gewoon iets te doen is. Ja, dat ook gewoon het hele jaar door iets te doen is. Hoi. Ook voor gewoon voor de mensen die hier wonen, dat het inderdaad niet alleen altijd voor toerisme, maar gewoon breed. Ja. En weer is wat anders, want het is vaak natuurlijk wat ook normaal is, denk ik, dat je steeds op hetzelfde terugvalt omdat iets loopt of niet. En dan is het ook wel belangrijk om eens een keertje out of the box te denken en te denken van we hebben dit nog niet gedaan, hoe zullen we dit aanpakken? En dat is ook voor jezelf is dan weer een nieuwe uitdaging. Maar op zich tot nu toe, ik denk dat het wel redelijk geslaagd is. Zo. Ja.